De RR-leden van Munder die zetten hun donatieprojecten voort. En zo hebben zij dan gedoneerd aan Kinderhuis Samuel. Wat ze precies allemaal gedoneerd hebben en hoe dit project de komende periode zal worden voortgezet, dat vertellen de verschillende leden in gesprek met TBN Prime Alert. Raj Mahango legde de volgende beelden vast vanuit Kinderhuis Samuel. Let wel, u ziet de kinderen van het kindertehuis niet in beeld, als ook niet de leiding, dat vanwege de COVID-19 maatregelen. Vandaar dat u dan de RL-leden ziet. Dat is nou de regels die gelden in Kinderhuis Samuel. En vandaar dat ze dan ons ook hebben gevraagd om niet te filmen. Ik ben Shaila Slamdien, secretaris binnen RR van Munder. Ja. En wat doen jullie bij Kinderhuis Samuel? Ja, dus het is namelijk zo in het kader van Kinderdag, die in aantocht is straks op 5 december, hebben wij gemeend om wat kindertehuizen in aanloop daartoe te doneren. En wij doneren op dit moment vis. Het is afkomstig van meneer Arwin Moti. Dat is man van een van onze RL-leden. En hij heeft dus gezegd dat we een aantal kinderhuizen mochten identificeren als RR-groep en dan gaan we dus de donaties doen. En in dat kader zijn we vandaag hier bij Samuel. Het is niet al te grote kinderhuis, 18 stuks kinderen. En hebben we dan ook gemeend om een hapje en een drankje voor ze mee te nemen. En het ligt in de bedoeling dat wij dus volgende week vrijdag weer een donatie gaan doen. De week dat eigenlijk in december gaan we proberen de verschillende vrijdagen iets te doen. Er zijn al wat kindertehuizen in beeld gebracht, waaronder Betaliada hebben we reeds contact, deze campagne hebben we reeds contact. En we hebben dus ook recent vernomen van onze collega RL-leden van Kommerwijnen, dat er dus die kant ook wat kindertehuizen zijn en zijn dus ook met hun bezig. En naast vis, wat hebben ze nog meer van jullie gehad? Ze hebben wat cakejes gekocht en een flesje chubby, dus een drankje en een hapje. En de keuze voor Kinderhuis Samuel, dat is door jullie als groep gemaakt? Ja, dus eerst zijn wij als RR-groep, wouden wij sowieso heel graag in het resort zelf aanvang maken. Helaas in het resort Munder is er geen kindertehuis. Dus hebben we eigenlijk in de buurt gekeken. Wij zijn niet zo ver op dit moment van Munder. Dus zijn we dus hier begonnen. Betaliada bijvoorbeeld valt in Rinfield, is ook zijn onze buren. Campagne ook. En we gaan dus ook nog kijken wat wij kunnen identificeren in Paramaribo en Wanica, waar de mogelijkheden nog zijn dat onze sponsor ons kan blijven ondersteunen. Dan willen we graag dat doen. Ja. En jullie zijn al geruime tijd bezig met donaties. Ja. Wat kunt u de gemeenschap vertellen? Hoe verloopt het allemaal? Kijk, sowieso de situatie in het land is heel anders in vergelijking met voorheen. Dus ook sponsoren en donaties vinden gaat moeilijker. Maar we hebben toch in de korte periode dat wij aanzitten als RR een paar vaste sponsoren die ons wel blijven ondersteunen. En zij weten ook dat de middelen terechtkomen waar ze moeten. Dus die ondersteunen ons wel heel graag. En met hun hulp voornamelijk kunnen we dus wel onze projecten voortzetten. We zijn inmiddels ook bezig richting kerst. We willen ook wat kerstpakketten samenstellen voor behoeftige gezinnen in Munder. En daar loopt het ook redelijk goed met de middelen. En als men gaat straks de indruk hebben dat jullie als RL-leden slechts doneren, maar doen jullie daarnaast ook nog andere dingen uit jullie hoedanigheid als RL-leden? Ja, er zijn sowieso een aantal andere werkzaamheden waarmee wij ons ook bezighouden. Sowieso de buurtbewoners, die zijn ten alle tijden zijn wij bereikbaar voor hun. Er worden diverse klachten, noden kenbaar gemaakt. Waaronder de meest voorkomende klachten zijn dus infrastructurele, slechte wegen, slechte ontwatering, straatverlichting die ontbreekt, straatverlichting die niet doet. Dus ook die problemen identificeren we, schrijven brieven naar de instanties en wij proberen ook te monitoren dat er dus verandering aan komt. En daarnaast ook een heleboel mensen die ons benaderen voor in verband met werk bijvoorbeeld, maar ook
voor wat sociale voorzieningen. Dan wij zijn niet de instantie die dat voor zijn orde kan maken natuurlijk. Maar dan verlenen we ook de assistentie om ze naar de juiste instanties toe te verwijzen. Dus dat zijn voornamelijk de zaken waarmee we bezig zijn geweest afgelopen maanden. Brieven worden wel beantwoord. Ja, er zijn inmiddels hebben we dus ook daar goede verstandhoudingen kunnen opbouwen. Bijvoorbeeld infrastructurele zaken schrijven we naar OE. Ze hebben inmiddels goede verstandhouding met ons. De brieven worden behandeld. Een aantal van de problemen zijn aangepakt. Bijvoorbeeld wegen zijn bezaan. Bepaalde ontwateringsstelsels in het resort zijn er iets. Men is bezig met ophalen. Ook openbaar groen. Bijvoorbeeld maaien van de bermen van de ringweg. Er was ook goed daar, hadden we ook geschreven, zijn begonnen inmiddels. En ook, we hebben ook geschreven aan het ministerie van Arbeid, het ministerie van Sociale Zaken. Ook die hebben gereageerd. Daar gaat het ook misschien wat stroever, omdat je eigenlijk daar ook de middelen direct te pas moet hebben om de mensen te helpen. Maar zij hebben wel gereageerd en ze hebben wel oor voor ons als resortsraadsleden. Ja, ik ben meneer Boudjouan, ik ben DR van Paramaribo, toegewezen aan Munder voor de ondersteuning. Ik woon ook zelf in Munder. Ja. En u ondersteunt als DR-lid dus ook dit project? Ja, we ondersteunen, trouwens als DR moet je ze ondersteunen. Dat is sowieso zo. We hebben precies wat de secretaris van RR Munder heeft gezegd. We hebben een aantal projecten gedaan. Samen met mij, ik samen met hun. Begrijpt u? Dus dat is de bedoeling. We hebben vanaf het begin gezegd, we zijn gekozen door het volk, we doen iets terug voor het, maar wij kiezen meer voor die cliëntjes en de seniorenburgers. Dat is de bedoeling van ons. Ja? En de bedoeling ligt dat jullie in 2021 zo voortgaan? Dat is de bedoeling. We moeten nog praten. Er moeten afspraken worden gemaakt, maar ik denk dat we andersoortige projecten gaan doen dan kleine projecten. Alle beetjes helpen, hè? Maar we gaan kijken hoe we verder onze jaarplan gaan maken, wat we allemaal gaan doen in 2021. Mijn naam is Jagro Parano. Ik ben ook een van de RR-leden van Munder. Ja. En uw echtgenoot, wie is met het initiatief gekomen? Ja, hij is... we hebben eigenlijk gedacht dat het gaat om een kinderhuis. Dus laten we dan vis doneren voor hun. Ja, ze kunnen er gebruik van maken. En jullie gaan dit in de maand december blijven voortzetten? Eigenlijk dat is in de planning. Om dan blijven doen. Kijken hoeveel we nog kunnen. Maar hoe komen jullie zelf aan vis? Ja, kijk, zijn oom heeft een boot. En elke week komt boot en gaat. Dus ze hebben eigenlijk 3. Dus elke week eigenlijk lossen ze. Vandaag hebben ze gelost. Dus dan dachten we van ja, kunnen we ook direct doneren. En is het de eerste keer dat jullie dergelijke projecten uitvoeren? Met vis? Ja. Ja, het is de eerste. Ja. Niet de laatste? Nee, laten we hopen dat het niet de laatste is. Ja. Mevrouw Gartmarijke. Ja. We hebben deze heren vaker gezien. We ontmoeten u de eerste keer, maar het lukt wel met de projecten die jullie uitvoeren? Het lukt wel, ja. Het wil soms een beetje stroef, maar het lukt wel. Nu u zo een beetje meeloopt, wat leert u allemaal uit dergelijke projecten? Je ziet dat het zijn kinderen, ze hebben toch wel wat knuffel nodig. Nu kan je ze niet knuffelen, maar dan kan je ze dan anders verwennen. Want vanwege COVID kan je niet gaan en even een handje geven en dat soort dingen. Maar dan proberen we dan op een andere manier toch te verwennen, toch aan de kinderen te denken. Ja. En wat zegt een dergelijk project aan u? Heel veel, want onze kinderen moeten het van ons krijgen. Het zijn niet onze echte kinderen, onze biologische kinderen, maar het zijn onze kinderen. Het zijn Surinaamse kinderen, we zijn RR van Munder, het zijn ook onze kinderen. Ik heb geleerd van zodra je moeder bent, zodra je broer bent, je zus bent, elk kind is je kind, elk kind is je zusje, elk kind is je broertje. Dus we moeten helpen waar we kunnen. Dus we doen ons best en het lukt ons aardig.